Weet ik niet, jongen. Hoor dan. Hoor je dat? Ja. Ik hoor... Nou, ik weet niet wat het is, maar... What the fuck? Daar wat. Ja, dat zijn vogels, man. Wow, wat is dat geluid, joh? Echt wazig, jongen, dit. Echt. What the fuck? Waar komt het? Het komt echt hier van boven ergens. Fuck. En dan moet je papa. Echt heel wazig. Leuk, hè, die geitjes. Hè? Ja. Die, stad over. Nee, wat is dat? Waar komt het vandaan? Ja, zeg. Dat is eng. Oh. Waar komt het geluid vandaan? Ja, dit is heel creepy. Fuck. Wat is dat? Fuck. Holy shit. You hear that? We're getting the hell out of here.